By Danskraal, op die oewers van die Wasbankrivier, het Sarel Sillier op 9 Desember 1838 die gelofte afgelê. Myne broeders en medelandgenoten, hier staan wij thans op een ogenblik voor een heilige God van hemel en aarde, om een belofte aan hem te beloven. Als hij met zijn bescherming met ons zal wezen, en onze vijand in onze handen zal geven, dat wij hem overwinnen. Dat wij die dag en datum elk jaar als een verjaardag en een dankdag, zoals een sabbat, in zijn eer zullen doorbrengen. En dat wij een tempel tot zijn eer stichten zullen, waar het hem zou behagen. En dat wij het ook aan onze kinderen zullen zeggen, dat zij met ons erin moeten delen, tot gedachtenis ook voor onze opkomende geslachten. Want de ere van zijn naam daardoor zal verheerlijk worden, dat de roem en eer van overwinning aan hem zal worden gegeven. 16 December 1838. Andries Pretorius en sy dapper groep trekkers wag op die oewer van die Nkomerivier. Die keerpunt in die Suid-Afrikaanse geskiedenis is naby. Na hierdie dag sal het bekend staan as Bloedrivier.